Rieu kunt nu live spelen bij de Bombardieren. Maar ik moet zeggen, het laatste orkest is nog net gespeeld. Nee. Maar dit is nog een stukje spelen. Ja, zeker kan ik het spelen. Ja, wat wil je huren? De redactiemars. Het is toch geweldig, hè? Rieu die live bij de Bombardieren kunt spelen. Morgen zien we op Onze Lieve Vrouwenplein. Als we nu alvast nog repeteren. Ja, juist. Morgen ben ik op het Onze Lieve Vrouwenplein. Op, wie is dat met de Haringwieken? Ja, daar ben ik toch. Ah ja.